alles wat hier vandaag gebeurd is. En dat is de artistiek leider van de Rotterdamse Operadagen. Dat is natuurlijk een heel belangrijk man, zeker als wij dus willen dat we volgend jaar hier met z'n allen weer kunnen zijn. En dat willen we toch. Ja! Guy, waar ben je? Guy Kolen. Waar? Ha, geweldig. Hallo. Dank u wel. Het is fantastisch om jullie hier allemaal te zien. We hebben vanmiddag ook nog een afsluiting in de Rotterdamse Schouwburg. Een nieuwe opera van Wolfgang Riem. Maar dit is gewoon fantastisch om het hier met jullie te kunnen afsluiten. Want ik heb het in het begin van de operadagen gezegd. Ik ben pas nieuw als artistiek directeur. Als we een operafeest willen maken in Rotterdam, dan moet het ook een feest zijn voor de stad. En dat is hier, dat is gewoon een droom om jullie allemaal te zien. Dus wat mij betreft gaan we daar zeker mee voort, zowel in de Schouwburgen als buiten. En dit feest, dat mag wat mij betreft elk jaar de afsluiting van de operadagen zijn. Dus proficiat, dank u wel. En dit was echt het eind. Allemaal naar huis of helpen opruimen, dat mag ook. Dat willen we eigenlijk het liefste. Dus wie op wil ruimen, ruim op. En de anderen welkom thuis en tot ziens. Hallo, ik heb mijn zin gehad. Ja hoor, dank je. Ja? Ja, oké. Ja, even wachten, ik zit vast. Vrouw daar, Mike. Ja, even wachten, anders heeft ze last met de... Kaartje heb je, hè? Nee, die mevrouw die wil weg, even wachten. Nee, gaan we kijken. Oh. Nee, daar is die vrouw. Hallo mevrouw, u gaat naar huis? Ja, naar huis, ja. Ja, heb je nou zin gehad? Hartstikke goed. Leuk, hè? Leuk, ja, erg leuk. Hartstikke leuk. Ja, was u vanaf het begin al bij? Ja, vanaf half twee. Half twee al? Ja. Ja. Heerlijk, joh. Maar het was een 3 uur aan het tappen. Ja, ik weet het. Geef niet. Ja, ik weet het. Nee, wel niet anders. Dat geven we ook dinsdag. Waar zijn jullie van? Start je hier op de Oh, ja. Wie is het? We zijn op internet. Oh, op internet. Oh ja, dat is leuk. Oh, die heb je? Ja. Heeft er iemand een computer thuis? Nee, ik heb Navion. Kijk. En natuurlijk zelf. Star TV. We zakken hoor. Nee, maar dan moet je van Opera tot Smartlab. Ja. 2008. Ja? En dan komt het vanavond al op internet. Zo. Dan moet je, als je vraag geeft, moet je maar even bellen. Het nummer staat hier. Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Dat is 24 uur per dag bereikbaar. Dus okay, dat, okay. Hij doet de computer. Hij doet de computer. Oh, nou geef hem maar aan de Wiz dan. Het was hartstikke leuk. Nou oké, veilig terug naar huis, hè. Ja. Hartstikke leuk. Fijne dag. Ja, heerlijk. Ja, ik vind het verschrikkelijk. Niet zo vroeg, maar... Geef toch niet? Ja. Woont u hier in de buurt ook? Nee, we wonen op Zuid. Op Zuid? Rotterdam-Zuid, ja. Rotterdam-Zuid, hoe is het, hoe ben je dan hier verzeild geraakt? Met de auto. Met de auto gegaan? We hoorden het op Rijnmond. Ah, oh, op die manier. Ja, ik denk, hoe kom je er dan mee in aanraking? Ja, omdat het is vanuit Krooswijk, dus... Waar en terecht vandaan gaan. Ja, maar de mond-tot-mond reclame, hè? Dan wordt dat doorgegeven. Ik kwam ook van Zuid. Ik ben nog niet zo lang weg van Zuid. Dus... Oh, ja. Dat kan al net, joh. Zit toch in de buurt? Vlaardingen is niet zo ver. Zit toch in de buurt? Tuurlijk. Jawel. Ik geloof 2 kilometer. Het, gewoon even blijven plakken. Ja. En dan gaan we met het trein huis. Ja. Voorzichtig, hè, dames? Ja, dankjewel. Doeg. Nou, we zijn hier aan het eind gekomen van Opera tot Smartlab 2008. En ik ga eens even kijken hoe de mensen het vonden. Hier heb ik een groepje, even kijken. Ho, daar ging eens goed, mobiel. Hallo, hebben jullie het naar uw zin gehad? Heel erg naar mijn zin gehad, geweldig. Ja, ja echt. Ja, schitterend. Ja, echt mooi. Heel erg leuk. Ja. Waren jullie al vanaf het begin of later? Of te laat, we waren te laat. Te laat? Ja. Ah, dat kan niet anders, moet ik dan zeggen. Opgehouden. Ja, nee. Kom je net aan? Nee, dat niet, maar we waren niet bij het begin. Nou, wij ook niet, we kwamen om 3:30 pas aankakken. Dus, Ja, wij ook. Ja, heb je toch nog wat gezien. Ja, we hebben wel veel gezien. Nee, we waren iets later, hè? Ja, maar het maakt niet uit, we hebben genoten. Het is heerlijk hier, heerlijk. Ja. Volgend jaar weer.
Ja. Zeker weten. Dat zou eigenlijk per maand moeten doen, hè? Ja, nou, wordt misschien te veel, maar dit is echt mooi, schitterend. 12 keer, nee, dat... Eén keer per jaar, helemaal geweldig. Heel mooi, nee, moet erin houden, Ja, moeten we erin, houden we erin, hè? Ja, we houden erin, Okay. Oh ja, hebben jullie computer thuis? We hebben een computer thuis, ja. Oh, wij zijn uit de YouTube. Ik zit niet op de eerste auto. Je zit nee, kan je zoeken. Oh, kan je zoeken? Oh, nou, ja, kan je zoeken. Ja. Dat is een foefie voor. Ja, hartstikke leuk. Dan moet je de naam van de activiteit, dus bijvoorbeeld van Opera tot SmartLab, ja? 2008. Ja? En dan op YouTube, naar YouTube gaan, dan moet je dat intikken, of ja? Dit of dat. Ja? Als u er nou niet uitkomt, moet u dit nummer even bellen. Als u dan vragen heeft, dan... Oké, hartstikke leuk. Die is 24 uur per dag bereikbaar. Ja? Dus dat, ja. Nee, ik vind het hartstikke leuk, dankjewel. Dus dan kan je, maar dan kan je zelf zoeken in de computer. Dus dat, het komt er vanavond al op, als het goed is. Ja, zit goed. Ja, zit. Zet mijn haar goed. Daar komt hij nou, William. Ik heb hem al geïnterviewd. Zet mijn haar goed. Komt hij nou mee aan kakken? Godverdomme. Oké, dankjewel. Veel plezier, hè. Dag. Hallo. Hi. Heb je naar je zin gehad? Heel erg naar mijn zin gehad, ja. Heel leuk. Ja. U blijft nog even plakken. Eventjes nog zijn boel opeten. Ja, zou ik me opeten, want dat is een beetje aan bederf onderhevig. Dus dat is een beetje, die strawberries, dat verdoort. Ja. Dat ver, ja. Maar we komen er vooruit door, hè, dus. Joh. Hoe ben je in aanraking gekomen hiermee dan? Want dit is iets in Krooswijk, wat in Krooswijk plaatsvindt. Maar... Opera dagen? Via de opera dagen erachter gekomen, ja. Ja. En hier worden de krantjes bezorgd. Dus, maar ja, dan als je zelf uit een andere plek komt... Dan... Ook gewoon in alle boekjes en in de e-mails. En, Ja, via e-mail? Onder andere. Oh ja, ook. Oh, jij hebt een computer thuis? Uiteraard. Oké, okay. Ja. Een kaartje van mij. Ja. Dan gaat het vanavond internet erop, dan kan ik zoeken op YouTube. Ja. Dan moet je de naam van het, de activiteit intikken. Ja. Dus eerst naar YouTube gaan. Ja. Dan van Opera tot, SmartLab Festival. Van SmartLab tot Opera. 2008. En dan krijg je hem vanzelf. Dan moet je of de Chantal PB hebben of die 11. Dus of Star 11 of deze. Dan moet u even uitproberen. Oké. Maar er nou niet uitkomt, staat een telefoon en met elkaar. Oké, u bedankt voor het interview. Oké, dankjewel. Dankjewel. Doei. Tot opera. 5-2-0-8. Maakt niet uit. We hebben er niet zoveel. Hallo. We zijn hier op de, ik weet niet hoe het heet, Koeweide. Van SmartLab tot Opera. 2008 en is het einde. Ik heb hier naast mij staan de krijsende krengen, als ik het goed heb. Ja. Mag ik om te beginnen, jouw naam even. Fransel. Margriet. Annemiek. En ik ben Fem. Oké, okay. Hartstikke goed. En nu had Margriet moet ik hebben. Ja, die had er een gedicht, hè. Ja, nou, ga je gang. Het is hier de bedoeling dat we met elkaar zingen. Zingen verbroederd. Dus ik deed bij een paar Turkse en Marokkaanse medelanders een gedichtje. Als ik nou eens Turkse was. Mijn broertje Marokkaan, mijn moeder een Chinese en mijn vader Indiaan. Mijn opa was een neger. Echt zo zwart als roet, zoals een schoorsteenveger. Misschien kwam het dan goed. Want als mijn neef nou Indisch was, mijn nichtje Surinaamse, mijn achterneef een Arabier en mijn tante Hindoestaanse. Als iedereen op deze aarde één grote familie was, kreeg het leven veel meer waarde. Dan kwam misschien de vrede pas. En één woord zouden we nooit leren. Het bestond gewoon niet meer. Dat ene woord, discrimineren. Hé? Wat was dat ook alweer? Hartstikke goed. Ja. Goed gedaan, ja.